Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Het Openbaar Ministerie is begonnen met het verhoren van George Yamalodin. Hij is oud-minister van Financiën en werd eerder deze week vanuit Venezuela naar Curaçao overgebracht. Hij is verdachte in verschillende zaken, waaronder de zaak Maximus, en die heeft te maken met de organisatie van de moord op Helmin Wiels. Yamalodin is overgebracht naar Bonaire, daar is pas een nieuwe gevangenis geopend, volgens sommigen een 5-sterren gevangenis. Het Openbaar Ministerie doet geen nadere uitspraken over zijn verblijfplaats of over de verhoren. Ondanks openstaande rekeningen bij Aqualectra blijven hotels Cura Holanda en Cura Holanda Lodge voorlopig open. Dat heeft minister van Economische Ontwikkeling Steven Martina gezegd. Cura Holanda en Cura Holanda Lodge hebben moeite met het betalen van de rekeningen, maar de minister wil niet dat er weer hotels de deuren gaan sluiten. Niet zo lang geleden zijn Plaza Hotel, Veneto Hotel en het Howard Johnson gesloten en de minister wil kosten wat het kost voorkomen dat er nog een hotel gaat sluiten. Voorlopig kan Cura Holanda haar gasten gewoon blijven ontvangen. De Israël-raffinaderij is in eerste instantie een verantwoordelijkheid van Curaçao. Dat zegt staatssecretaris Raymond Knops van Koninkrijksrelaties. Hij zei dat in de Tweede Kamer op een antwoord op vragen van Tweede Kamerlid Nevin Ozturk van GroenLinks. Zij wil dat Nederland meer doet om de vervuiling tegen te gaan. Volgens haar worden mensenrechten geschonden in het Koninkrijk door de vervuiling. Knops zegt in eerste instantie dat Curaçao daarvoor verantwoordelijk is. Sint Maarten is zich aan het voorbereiden op de komst van tropische storm Isaac. Sint Maarten wordt daarbij geholpen door in totaal 73 militairen van de commandant der zeemacht in het Caribisch gebied. Die staan klaar om de lokale hulpdiensten te ondersteunen bij het bewaren of herstellen van de openbare orde en de veiligheid. Het stationsschip Zijne Majesteit Friesland ligt op dit moment nog op Curaçao. Indien nodig kan het schip noodhulppakketten aan boord nemen en vertrekken naar Sint Maarten. Aan de oostkust van Amerika bereidt men zich nog steeds voor op de komst van orkaan Florence. Er worden hevige regenvallen en windstoten verwacht. Meer dan 1 miljoen mensen zijn op de vlucht voor orkaan Florence gegaan. Die zijn niet meer thuis. Andere mensen die wel achter zijn gebleven hebben heel veel gedaan om huis en haard te beschermen. Onder grote publieke belangstelling is afscheid genomen van Kofi Annan. Dat gebeurde in zijn geboorteland Ghana. Kofi Annan was secretaris-generaal van 1997 tot 2006 van de Verenigde Naties. Bij zijn begrafenis waren vele wereldleiders en leden van het Koninklijk Huis aanwezig. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.